Right, Jews, following class and draste. Kan je maar zeggen ook een klas? Gewoon heel sharp vol met me. Na leitchen ska, na haid gedjundrain no na hel. Haid parst woord de weha. Na geishing je tachers san office. Sure is animal it. Okay, come here, Shachy, thank. And Burring, you get you show. Have you not got the Fine, niet over eigen. Okay, thank you. Sure is serieus. Maar par bala. Nothing va. Oh. Show, new cardigan akom. Hij goeie ja. Thank here not M&S. Bargain. Not amount M&S. Geen bargain of zag hij goeie ja. Goeie ja, best niet goed. Wel, we moeten hier China stakers on gashelten uit. Oh, hij goeie ja. Camera fijn mee ver. M&S here not. Vijfed. Zullen misschien even matching nog ring. Of over gij. Staat jij hier? Doch, hij gier bijna. Waar gaat de gens? Goh granta, vai tira goh granta. Curson en dochjani hishan. Ganja sam. Ganja ik ja shek ja un hames mun ganja ik ja. Hamin doch is kunduri en erge dai keras. Is dat nou Connie animal class side out of Kirsty? No. Hoe hij kunt er al waarom hij veel gewie open. Persona kon ik er druk in een glas. Persona ik er druk in een glas. Ik wil even nachel. No man, a veel ken ik zo'n kost. No, gaan je. Oh. Staat daar volg. Een giesti. Zeg is misschien. Maar je shores. I mean, die en Connie ik er al waarom na gassie nakom. Maar dat is misschien wel ik goeie boy. Hein Connie, maar het was veel ja, like color roomse, is being Connie even color roomse. Sorry, is de meeting of chatting? Okay, die dag zo is zo. En nog, Foghlam Glasgow, veel gisti, dat geen na vergen eke, ja shores. So heb je eens mensen geweldig even? Deel is dus mensen met me eens, hè? Vamos achar misschien wel Clivia. Ik is van mij wel misschien in het tor. Ik is van mij direct je fijne mag maar veel idee wie moet vragen. Ha? Misschien wel als de Gaelic misschien nachel. Ja, misschien wel ja. Zie je inderdaad.